radiostudio in de Westreen is dit de streekomroep voor Noordoost-Friesland. Ook in de zomer verrassend dichtbij. Een hele goede middag. Het is 4 juni 2011 het is ongeveer 3 minuten over 12. Het is een belangrijke dag in het medialandschap van Friesland en via RTV Noord-Friesland. Jarenlang had de streekomroep via Dongeredeel, Dantumedeel en Kolmeloon haar programma's vanuit Dokkenbakker. Van Joet, nou dus, werden de programma's vanuit een nieuwe studio vanuit de Westerheen maken. Joet, 4 juni gaan we verder werpen verbinden. De streekomroep van Noord-Friesland. We beginnen met de Weekend Show, gevolgd door Roemwij Sport. En van jongen uiteraard de Hollandse toppers. En we sluiten deze sneun 4 juni al met Hollands op zijn best. Het is een vestje voor een plakje, waar gaat in een boom bij hom. Juffrouw in een tierleer, en eerste mond zitten in de bal voor radio NOF. Heel veel succes jongen.